Welkom bij Thuis met Daalder. We hebben een superleuke Valentijns versie gemaakt. Ehm, als eerste gerecht hebben we een ceviche gemaakt van zeebaars. Met daarbij wat verschillende texturen van Detarino tomaat. Hele mooie Italiaanse tomatensoort. We hebben een crème gemaakt op basis van jalapeno peper. Die geeft een klein beetje dat spicy in het gerecht en een beetje dat vettige wat we willen. Ik neem even met jullie door. Dit is hoe we het aanleveren. Dus we hebben per persoon hebben een bakje gesneden verse zeebaars. We hebben, ja, het lijkt een beetje op rood poeder. Dat is gevriesdroogde tomaat. Dus een hele mooie intense smaak van die tomaat, dus het vocht is eruit gehaald. Dan hebben we een gele crunch. Dat zijn dat is gedroogde mais. Dan hebben we twee kleine bakjes. Dat is eigenlijk de marinade voor de zeebaars. Dan hebben we, nou ja, het lijkt een beetje op, het is doorzichtig, het is tomatenwater. Het lijkt een beetje op, nou ja, limonade eigenlijk. Het is alleen wat dikker. Hè, dus dat doen we straks mooi over die zeebaars. Dan heb je echt die mooie smaak. We hebben wat krokantjes gemaakt van tomaat. We hebben hier een olie gemaakt van verschillende kruiden. Nou ja, wat ik net al zei, de crème van jalapeno peper. We hebben hier wat verse kruiden, dat doen we door de zeebaars heen. We hebben wat uitjes in sumac geweld. We hebben wat verse tomaten en wat kiempjes. Nou ja, hoe gaan we beginnen? Ik heb hier een klein bakje en een lepel. We doen de zeebaars in het bakje. Zorg dat je een timertje erbij hebt. Want we gaan hem, als eerst gaan we hem marineren. En dan als dat ligt, dan kunnen we in de tussentijd de rest klaarzetten. Nou, alles is dus van tevoren al afgewogen en afgemeten. Dus je kan gewoon mengen. Dus nu in eerste instantie doen we alleen de zeebaars mengen met de marinade. Zorg dat de vis goed onder staat. Dan neemt hij alle smaak mooi op. En dan zetten we een timertje. Dat kan ook met je telefoon. Dus een timertje op 3 minuten. Lekker laten staan. Je hoeft niet erin te roeren, want dat gaat allemaal vanzelf. En dan kunnen we gewoon door. Even kijken. Van de rest haal ik alvast haal ik de dekseltjes eraf. Zo. Dus dat tomatenwater, wat ik net zei, dat hebben we licht gechilleerd. Dus dat gaat eigenlijk als een soort gelei over de vis heen straks. Dat geeft een heel mooi filmend gevoel in je mond. En dan heb ik die crème van jalapeno, daar knip ik al een klein stukje van af. Zorg dat het niet te groot is, want anders is het heel moeilijk te verdelen straks over het gerecht. Het is een beetje, als die zeebaars klaar is qua marinade, proef hem heel even door. Maar doe dat nadat je de olie hebt toegevoegd, want daar zit een heel klein beetje zout in. Wil je hem nog iets hoger op smaak, dan kan dat. Ik vind dat het niet nodig is. Want door de olie hebben wij wat zout toegevoegd en wat sojasaus. Ja, nog 1 minuutje wachten en dan maken we in 1 keer het gerecht af. Zo. Nou, de marinade zit erin. Dan gooi ik de olie er doorheen, de helft. En dan heel even proeven. Nou, ik vind het perfect zo.
Dan centreren we dit in het midden van het bord. Ik probeer zo min mogelijk vocht mee te nemen in eerste instantie. Maar die doen we daarna op het gerechtje terug. En als je dat straks doet, dan is het eindresultaat qua presenteren is het mooier. Zo, dan doe ik de rest van de olie erbij. En deze marinade, die kan je om het gerechtje heen doen. Buiten dat het heel lekker is, ziet het er ook nog heel mooi uit. Oh. Nou, dan gaan we vervolgens, dan doen we die jalapeno crème verdelen. Over 2 borden. Dan hebben we die gemarineerde uitjes. Nou, ik heb 7 dotjes jalapeno crème gedaan. Dan doe ik op elk stukje crème doe ik een stukje ui. Dus dan heb je dat frisse van die ui in balans met dat pepertje en dat vette van die crème. Zo. Dan gaan we door met die tomaten. Dan leggen we de tomatenstukjes erop. Zo. Dan met een klein lepeltje kun je die tomatengelei een beetje overheen verdelen. Dan kan de gedroogde tomaat kan erop. Hij heeft een hele diepe tomatensmaak en dat komt natuurlijk omdat het water eruit gehaald is. Verse kruiden. Dan doen we de gedroogde mais eroverheen. Dan de kiempjes. Zo. En als laatste de tomatenchips. Zo. Nou, dit is hoe ik hem zou serveren. Hele mooie ceviche van Seba's met verschillende texturen van tomaat. En een crème van jalapeno pepers. Geniet ervan.